Hallo, welkom bij Vogelen met Limosa 36. Het is half augustus en de steltlopertrek is in volle gang. We staan hier op het eiland Marken bij een mooi plasje met slikrandjes. En daar zien we deze bijzondere dwaalgast. Deze steltloper heet de gestreepte strandloper. En de gestreepte strandloper komt uit Amerika, Canada, Noordoost-Siberië. En wordt elk jaar rond de trektijd wel één of meerdere keren gezien in Nederland. Maar het is toch een behoorlijk zeldzame vogel. Hij rekt zich nou mooi uit en dan kun je zien dat hij wel een beetje wat weg heeft van een kleine kemphaan. Hij is echter kleiner. Hij is ongeveer zo groot als een witgatje. En hij heeft wel ook die hele duidelijke zware tekening, die grove structuur op de rug met bruin en grijs. En je kunt ook, of dat kon je daarnet heel goed zien, dunne, bijna witte strepen over de rug zien, gevormd door het patroon en de veren. Dat is heel kenmerkend. En wat hem echt van de andere steltlopers onderscheidt, is die zwaar gestreepte borst. Die streping die loopt helemaal door tot de onderborst, bijna de buik. En dan eindigt die abrupt. Hij heeft een nogal kleine snavel en groenige grijze poten. En tot slot heeft hij een vage, maar toch wel goed te ziene lange wenkbrauwstreep die helemaal doorloopt tot achter in de nek. Je kunt hem met allerlei steltlopers verwarren. Dat is best lastig. Onder andere dus met de kemphaan, die gaan we zo meteen zien. En jonge tureluurs, die gaan we ook zo meteen zien. De bosruiter, die doet er wel wat aan denken, maar die heeft niet die scherpe afscheiding tussen de borst en de streping. En die heeft ook een wat langere snavel, maar die heeft wel weer die wenkbrauwstreep. En ook is het rugpatroon minder grof getekend. De witgat is ongeveer even groot, maar die heeft een heel ander vleugelpatroon met bijna egaal zwarte rug. Intussen is er een schitterende kluut in de buurt gekomen. Kun je meteen zien hoeveel groter die is. En die gaan we even volgen, want die heeft zo'n spectaculaire manier van fourageren. Dat hij met die opgewipte snavel heel snel door het water maait. Echt al door het oppervlakte. En daar vangt hij dan allemaal kleine kreeftjes en waterbeestjes die hij uit het water zeeft. Dat kun je mooi zien. En hij heeft ook jeuk. Ja, dat is wel grappig. Wat een prachtig beest. Die hebben we een aantal keren gezien in de vlogs. Dan zijn we weer terug bij die prachtige gestreepte strandloper. Echt een buitenkansje dat we hem zien. Hij lijkt ook wel wat op met name eerstejaars bonte strandlopers. Die zijn echter ietsje kleiner en hebben duidelijk een langere snavel met aan het einde een beetje omlaag gebogen druppel. En de krombek strandloper, daar zou je hem ook mee kunnen verwarren. Maar ja, die hebben toch allemaal echt een ander patroon op de rug. En die hebben allemaal niet die duidelijke borstband die afgesneden is van de witte buik. Ook de temming strandloper zou je mee kunnen verwarren, maar die is echt veel kleiner. Die hebben we een paar vlogs geleden gezien. Dat is echt een slok op een borrel. En datzelfde geldt dus ook voor de kleine strandloper. Die is ongeveer even groot en dus veel en veel kleiner. Hier hebben we dan twee kemphanen, al uit het broedkleed. De rechtse, daar zou je nog het meeste broedkleed aan kunnen herkennen, met een soort grote lichte bef. En hij heeft ook een soort van lichte wenkbrauwstreep die helemaal in de nek doorloopt. Maar dat is eigenlijk het resten van de oude ja, kraag die in zijn nek is. Je kunt duidelijk het grove vleugelpatroon zien, wat we ook bij de gestreepte strandloper zagen, en de korte snavel. Maar de poten zijn hel oranje en de borstband is heel anders. Dus daar kun je nog goed aan herkennen. Mannetjes kemphanen zijn ook duidelijk groter. Daarachter loopt een juveniele of eerstejaars tureluur. Die onderscheidt zich van een volwassene met name door de wat dof oranje poten. Nog niet dat helder oranje rood. En de snavel is ook zwartig en niet met een rode basis. En nou, je kunt duidelijk het verschil zien met de gestreepte strandloper. Het patroon op de veren en de vleugels is veel fijner.
De snavel is langer en de borstbandafscheiding is anders en het is een veel groter beest. Dus ook daar een echt ander beest. Terwijl we trouwens weer terug zijn bij de prachtige kemphanen. Overigens, wat leuk is, je zag de hele tijd vogels door het beeld vliegen. Dat zijn oeverzwaluwen. En ik kwam erachter dat als je op een handig moment het filmpje stilzet, dan krijg je ze af en toe echt prachtig in een stil. Dat is de moeite waard om ze te doen. En deze vogel links, dat is een juveniele kemphaan. Je ziet hetzelfde verenpatroon als bij de volwassenen, maar heeft een egale bruinige borst. Wat dan ook weer onderscheidt van de gestreepte strandloper, want die is dus niet scherp gestreept en afgesneden. En dan zijn we weer terug bij de juveniele tureluur. Heel kenmerkend is dat strepenpatroon op de borst. Dat lijkt dus op zich wel op die gestreepte strandloper, alleen is het niet scherp afgesneden en de buik is niet helder wit. Het leuke is dat deze jonge tureluur, die lijkt wel een soort bruin kapje te hebben. Dat heb ik nog niet ergens in gidsen beschreven zien staan, maar het valt wel vaker op. Nou, al met al een bijzondere nieuwe soort en mooie vergelijking met twee andere soorten die we overigens al eerder in de vlogs hebben gezien. Tot de volgende keer, dag!